Nou, dit is het Queen-project. En dat houdt in dat wij een heel groot project organiseren. Alles onder de naam Queen natuurlijk en nummers van Queen. Wij hebben georganiseerd dat wij een heel groot projectkoor bij elkaar gebracht hebben van 200 koorzangers. Ervaren, onervaren, alle jaar terug erin, die in een jaar tijd alle jaar Queen-arrangement, Queen-nummers instuderen. En dan eindigen we met 3 grote concerten in de grote zaal van de Lawaai. Samen met 4 hele goede artiesten en een vet goede band hebben wij een hele mooie Queen-show 3 keer uitverkocht. Nou, het is eigenlijk een beetje ontstaan vanuit de film Bohemian Rhapsody. Die zagen wij en toen hadden wij zoiets, wij liepen al wel eerder met plannen rond om eens toch weer eens een Queen-project te doen. En toen begon het eigenlijk wel weer te borrelen en toen hadden we zoiets van, als we het nu niet doen, dan doen we het eigenlijk nooit. Zo is het eigenlijk ontstaan. We hebben eerder een Queen-project gedaan natuurlijk in 2022, 2023. En deze is nog groter. Het is eigenlijk, wat Freddie Mercury eigenlijk zei, the bigger, the better in everything. Nou ja, die kant gaat het wel steeds meer op, ja. Hoeveel koorlijn Heimbo net? Nou, precies. Ik heb ze geteld. 224. Inmiddels zijn er wel wat afgevallen. Maar dat heb je natuurlijk wel, ziekte, dat soort dingen. Maar ik denk dat we nog wel ruim 200 over hebben, ja. Van alle strookkoor. Er zijn natuurlijk een hele grote geoefende koorzangers die zich hier voorop jouwen. Maar dat ben gewoon good old Queen fans die zeggen van nou, dit lijkt me toch wel vet om te doen. En die jouwen zich er voorop. Het zijn ervaren mensen, het zijn mensen die überhaupt nog nooit zongen, die alleen nog maar in de douche staan te zongen. Het is van alle strookkoor. En dat is het mooiste eigenlijk, dat het in de rin van het project steeds meer vormt en steeds meer met elkaar opgroeit. En een heel mooi resultaat aan zijn deel zet. Hoe zou aan die concerten eruit? Wat voor Janne wordt het? 5, 10, 20 Queen-nummers? Wordt het medleys? Het zijn circa 21 Queen-nummers. Het is maar de helft ervan zijn al je koornummers. Dus dat is dat hele grote vette rockkoor wat er stiert. En de andere helft zijn artiestennummers in de vorm van duetten, solistisch, samen met het koor, net samen met het koor. De artiesten doen gezamenlijk zelf maar een heel iets groepje, iets vets, een heel iets koorke. Het is super afwisselend en wij proberen eigenlijk de muziek van Queen daar terug te eren eigenlijk. Hè? Om op een andere manier deel te zetten, maar wel echt ik te laten jaren hoe mooi de nummers van Queen wezen. Complete band inderdaad. Zelfs nog uitgebreider dan de band van Queen zelf. Want we hebben maar liefst 2 toetsenisten. En verder is al een beetje de standaardbezetting. We hebben ook 2 gitaristen. We hebben 2 Brian Mays. Ze zijn ze zijn gewoon net zo goed als Brian May. Echt fantastisch, ja. Waar zit het jongen? Of ben je solozangers of is het alleen maar koorwerk? Het is natuurlijk, we hebben ongeveer 50-50. We hebben koornummers met alleen koor en band. Maar we hebben ook koornummers met artiest en band. Maar we hebben ook losse artiestennummers met bijvoorbeeld band of met alleen een piano, heel klein. Het is een heel gevarieerd programma. En dus echt wel van groot naar heel klein. Ik wie wel wat een Queen-fan, maar dan krijg ik haast iedereen de bekende Queen-nummers. Maar nu we met deze projecten bezig zijn, doe je natuurlijk volle meer in de nummers van Queen. En dan blijkt dat ze echt zoveel mooie pareltjes maken hebben. En die proberen wij toch wel te laten jaren. Net alleen nog maar de goed al bekende nummers, maar degene waarvan mensen zeggen, goh, is dat Queen? Ja, dat is ik Queen.
kom je op de keuze? We hadden natuurlijk al een vorig project. We wilden wel weer vernieuwen. Dit heet ook The Miracle. Het is dus echt wel een andere show. Een nieuwe show. Dus we hebben ook een heleboel nieuwe nummers gedaan. Er viel dus ook alweer wat af natuurlijk. Hoe kom je op de nummers? Het is natuurlijk ook een beetje van, je gaat luisteren, dat is ook een mooi nummer. En wat is er bewerkt? Welke arrangementen heb je? Ik heb een en ander ook zelf moeten bewerken. Dus het hangt van veel factoren af, ja. Ik ben gek op muziek en ik ben gek op zingen. En met elkaar is het geweldig. Ik ben ermee groot geworden, hè. Jong opgegroeid. En ik vind het nog steeds mooi. Ik heb heel veel cd's van hun. En toen we de gelegenheid kregen om hier mee te doen, ik denk, ik maar. Ik houd van Queen, het koorzang vind ik ook mooi. De combinatie is helemaal mooi. Maar we hebben 2 Evelien ook al die, hè. Dus dat is een heel groot succes. Nee, het koor en gewoon het zongen en je wordt er hartstikke vrolijk van, dus fantastisch. Prima, ja. Is dat goed voor de stem? Heel best voor de stem. Weet je wat ik heel best voor de stem is? Zoute haring. Nou, wie hè? Oké. Maar die heeft net bijna niet. Denk toch hier aan mij? Omdat het mij wel leuk dan liep het. Ja, het is ook heel leuk.